Nou, die zijn allemaal overstuur, want die zeggen, jullie doen hier veel. Die snappen niet, ik krijg overal berichtjes van, wat lezen we? En nou, vandaag kregen we van de advocaat, we blijven open, we hebben goed bericht. Dus we zijn heel gelukkig. Je kan maar geen, want ik was hier echt vandaag blijven slapen. En ik kan nou lekker naar huis, rustig. En alles laten bezinken en met elkaar zien dat we iets weer kunnen opbouwen. Het Nijshoutse meesken in Heegterpskieringen joeg het behoorlijk in de besnijing. Eerst moest het dicht, maar nou maar het centrum vereerst toch hier ten bloeien. De klacht van de gemeente Ljouwert wie dat er te min activiteiten binnen Farad Rijn. De denken ze in het wiekcentrum Oorzoer. Dus ik geloof wel dat zij heel veel doen. Voor verschillende leeftijden en verschillende nationaliteiten. Aansluitend op cultuur, maar ook op onze eigen Nederlandse cultuur. Om mensen te helpen in de Nederlandse taal gebruiken. Maar wij ook leren van hun. Wethouder Harry van der Molen van Ljouwert bracht voorzitter Kuper van het wiekcentrum van de Molen telefonisch op de hoogte van het besluit. Kuper heeft geen vertrouwen meer in de gemeente. En je wordt gebeld, s'morgens vroeg. Als het Harry van der Molen een man was geweest, was hij persoonlijk naar het wijkcentrum gekomen. Had hij het bestuur persoonlijk dit gemeld. Maar dat durft hij niet, het gaat via de telefoon. En dat vind ik schandaal. Schandaal. Ja.